Insecten, vogels en andere dieren die zijn blij met bloemen, planten en struiken in de tuin. Maar je kunt ze ook een extra service bieden richting de winter. Toch Chantal? Ja, je kunt heel veel in je tuin doen om het voor de dieren wat gemakkelijker te maken om goed de winter door te komen. Bijvoorbeeld? Bijvoorbeeld, we kennen ze allemaal wel, hè? Een nestkastje ophangen, dat is een mooie schuilplek. Deze is dan weer voor lieve heersbeestjes. En we willen heel graag lieve heersbeestjes in de tuin, want die eten de luizen op. Dus dat is een natuurlijke bestrijder. Oké. Ja, dit is ook wel een aparte. Ja, wat is dat? Ja, die is voor vleermuizen. Ah, Ja, maar je kunt ook aan de kleine insecten denken. Dus daarvoor is een insectenhotelletje leuk om zelf te maken. En dat kan heel gemakkelijk. Ja. En ik heb eigenlijk gewoon in de bermen wat takken geplukt. En wat je ziet is dat er allemaal gaatjes in zitten. Zodat insecten daar gemakkelijk in kunnen kruipen. En doordat er een blikje omheen zit, zit ze ook lekker droog. Ja. We proberen zoveel mogelijk alleen de dikke onderkanten te gebruiken. Ja, dus eigenlijk met de eerste ga je een beetje de maat nemen, want ze moeten natuurlijk mooi erin vallen. Dus je knipt de eerste net onder het randje. En dan hebben we de maat van de diktes. En dan is het dus heel veel takjes knippen, zodat we dadelijk deze helemaal gevuld hebben. Okay. Dat is ook leuk om met kinderen te doen. Ja. Je moet alleen bij blikjes dadelijk wel opletten dat er geen scherp randje aan zit. En maakt de plaats waar je ze ophangt er nog iets uit? Ja, liefst op een beetje een plek waar wat zon op staat. Dus dan pakt hij ook wat meer warmte op. Okay. Bij mij steken ze uit, zie ik. Iets, ja, dan zou ik ze toch nog heel even afknippen, ja? Want het is vaak de bedoeling dat ze er echt invallen, dat ze niet zo snel nat regenen. Oh. Daar ook goed opletten dat er echt voldoende in zit, zodat hij ook lekker klem zit. Nou, ik heb de laatste twee, probeer ik er nog tussen te krijgen. Okay. Zo? Ja. Ja, er gaat stiekem toch veel in, hè? Ja. Hier deze bindwire. Hier zit ijzerdraad in. Nou, het voordeel van een blikje, daar zitten mooi van die ribbeltjes aan. Nou goed, strak aandraaien. Nou, dan kunnen we daar een mooi plekje van zoeken. Maar ja, ben je echt niet handig? Stel dat je niet zo handig bent, dan? Nou, ik heb hier wat oude bamboe stokken. Dus hier kunnen ook mooie wilde bijen zich in verstoppen. Alleen bamboe heeft dan deze stukken. Ja. Daar zit geen opening. Dus als we dit gewoon gaan knippen in verschillende lengtes, dat we steeds wel zorgen dat we niet hierop knippen, zodat er nog een mooi holletje overblijft waar insecten in kunnen. En je maakt daar een buddeltje van, kun je dat gewoon in een boom leggen. Okay. Dat is eigenlijk de allersimpelste manier. Dan is het eindelijk, het mag gewoon een heel rommelig bosje zijn. Nou, we hebben nog wat takjes liggen, die kunnen we er ook nog wat tussen steken. En dan pak je dadelijk weer dat draad en dat draai je er ook weer strak omheen. Ja. Ja, en nu hebben we van alles gemaakt. Dus we gaan nu even wat mooie plekjes zoeken om het op te hangen. Okay. Ja, in deze mooie coutines zitten heel veel takken. Dus ja, ideaal voor vogels en insecten om zich te verstoppen. Maar hier gaan we dus een extra hotelletje aan toevoegen. Een tak naar keuze waar die mooi in klem zit. En dan mag je dan in vastdraaien. Oké. Ja, en de blikjes gaan we hier in deze beukenhaag ophangen. Die is mooi op het zuiden gericht, dus je krijgt veel zon. Nou ja, de insecten kunnen wel kiezen tussen een 1-ster-hotel en een 4-ster-hotel. Nou ja, alle begin is moeilijk, maar als je hem dus nog een keer gaat maken, weet je precies hoe dat je het moet doen.